Dit lijkt mij eigenlijk, we gaan ook ons opschieten. Ik kan van zijn taal nog een beetje doen. Want als jullie ons krijgen en jullie maar beginnen eten, anders dan ga ik ons nou doen. Dat is weer heel erg goed. Ons komt naar diepe afhankelijkheid. Want ons weet, elke van die seningen wat u voor ons uitstort, verdien ons niet. Maar ons weet, u doet het uit liefde voor ons. Dankie vir die seën om saam te kuier, saam te wees, saam te mag loof met ons sang en saam te mag eet. Seën hierdie kos in ons liggaam, maar seën ook ons siel, ons verstand, ons hele wese met u Heilige Gees. En ons bid dit alles in die naam van Jesus Christus, ons Verlosser. Amen. Amen. Kijk de camera.